Na het grote succes van onder meer Belle en het Beest en Doornroosje presenteert Van Hoornen Entertainment dit seizoen Assepoester, de musical. Laat je betoveren door het wereldberoemde verhaal van een lief, charmant meisje dat opgroeit bij haar strenge stiefmoeder. In huis moet Assepoester al het werk doen, maar ondertussen droomt ze van haar eigen leven. Soms dan zou ik een prinsesje willen zijn. En met behulp van een goede vee krijgt ze een geweldige kans. Jij gaat de verrassing van de avond zijn. Maak je klaar voor een prachtig bal, schitterende muziek en natuurlijk ook een flinke dosis humor. Zou het Assepoester lukken om voor klokslag 12 uur het hart van de prins te veroveren en haar dromen waar te maken? De meest magische familievoorstelling van het jaar beleef je in het theater bij jou in de buurt. Bestel je tickets nu via www.vanhoornen.com/Assepoester.